Nu we een transceiver hebben gemaakt op een vaste frequentie, namelijk die van de local oscillator en de kristalfilter, willen we dat signaal natuurlijk graag omzetten naar een amateurband, in dit geval de 20 meter band. Daarom heette het ook een BITX20. Dat doen we door een VFO-signaal te gaan mengen met dit transceiver-signaal, waarna we dus wat mengproducten eruit krijgen. Dat ziet er als volgt uit. We hebben hier bijvoorbeeld het spectrum van 0 tot 30 MHz staan. En onze LO-frequentie is 10 MHz. Dus er komt 10 MHz uit. Gaan we daar een signaal bij mengen van 4 MHz uit onze VFO, die we later in de volgende stap zullen bespreken, dan gebeurt het volgende. Dan komen er dus mengproducten die hier minus de 10 MHz min de 4 MHz en de 10 MHz plus de 4 MHz. Dus er komen mengproducten bij. En door dan de juiste eruit te filteren, in dit geval 20 meter band is 14 MHz, deze eruit te filteren, zijn we klaar. Maar er treedt nog iets op, namelijk mengproducten van de mengproducten. Dus, en daar trouwens ook nog weer harmonische van. Dus van de 10 MHz krijg je ook op 20 en op 30 MHz nog weer een signaaltje. En dat mengt ook weer allemaal met elkaar, waardoor je steeds meer signaaltjes krijgt. Het is dus best belangrijk dat alleen dit signaal eruit gehaald wordt. Nou, de mengtrap zelf stelt op zich niet zo heel veel voor. Hij heeft wat weg van de eerder beschreven mengtrap. In ieder geval de trifilaire wikkeling op een varkensneusje of een ferrietkraal, kerntje, toroïd. En in dit geval gaat het gewoon om 4 diodes. Die kunnen weer geselecteerd worden, maar het kan ook gewoon uit dezelfde batch gewoon 4 keer een 1N4148, 1N914 of iets dergelijks. Gewoon 4 keer die diode. En dit is eigenlijk de hele mengtrap, die dus al die troep gaat genereren, al die signalen gaat genereren, waarvan we dan in de volgende stap weer eruit gaan filteren. Nou, hoe ziet dat er in de praktijk uit? Ja, de trifilaire wikkeling hier, dus de 3 draden die in elkaar gedraaid zijn en dan een aantal windingen om de spoel heen zijn gegaan. En hier de 4 diodes, die heb ik hier dus op het massavlak gesoldeerd en hier omhoog en hier gewoon aan de spoel. Ik kwam eruit achter dat er wel erg weinig output uitkwam en ik vond uit dat met een spoeltje vanaf dit punt, dus tussen de diodes, naar massa, in dit geval 100 millihenry zo te zien, dat wat meer output gaf. Ik denk dat daardoor een DC-pad ontstaat. Of dat ook voor jouw exemplaar geldt, is maar de vraag. Ik heb het in ieder geval op deze manier opgelost. Dat was het dan weer voor deze keer met de mengtrap. En dan komen we de volgende keer weer bij de volgende stap. Zo hebben we iedere keer weer toch een stapje, iedere week weer een stapje verder. Abonneer op mijn kanaal. Tot ziens.